ik train natuurlijk wel heel vaak op in Nederland eigenlijk. Dus dat vind ik zelf heel erg leuk. Dan is het toch een beetje thuiswedstrijd. En zoals ik net ook al zei, weet je, ik denk gewoon de reden waarom dat gewoon. Wat voor optredens ga je vandaag doen? Volgens mij doe ik er. Denk ik ga alles heen kwijt. Doen er 5. Ja, oké. Okay. Dus je gaat naar 5 plaatsen meteen de kop in Nederland. En hierna ga je ook gelijk weer door naar de andere kant van de wereld? Bijna. Nee, ik moet woensdag weg. En dan eerst naar Duitsland, dus dat is nu niet de andere kant dan naar Amerika. Dat is wel de andere kant en dan naar Mexico. Oké, dus voorlopig niet meer in Tilburg? Nee. Oké. Okay. Nee. Nou, heel veel plezier. Ja, dankjewel. Kijk naar wie wij als ambassadeur hebben. Een enorm breed publiek aangesproken. Dat vind ik wel heel fijn. Nou ja, sowieso als muzikant weet je natuurlijk al heel vrij dat je betrokken mag hebben en dat je elke keer op het podium mag staan. Eigenlijk zo vrij dat je niet eens, de basisbehoeften die heel veel mensen niet eens hebben. En dat eigenlijk een soort van daar nog boven nog eens totaal vrij beroep mag uitoefenen. Mooi voor me gefixt om als je ziet op flexlijn. Dus dan wordt mij staan wel een klein beetje gerust. Wat dacht je bij jezelf toen je voor het eerst daarvoor hebt gevraagd? Ik vond het natuurlijk een grote eer. Ik ben heel blij dat ik ervoor gevraagd ben. Ik was heel blij dat ik het kon doen. Daarnaast is het als artiest ook gewoon heel mooi om dit mee te maken en om dit op je cv te hebben, om het zo maar even te zeggen. Hij is altijd belangrijk voor me, maar vandaag is het extra mooi dat ik hem heb. Ik ben er ook veel naar gevraagd natuurlijk in de programma's waar ik aan heb deelgenomen voordat ik dit ging doen. Ik vind het alleen maar mooi. Kan je dat van mij laten zien? Even omhoog kijken. Ja. Ik probeer wel gewoon voor de ander iets te zeggen, weet je wel, iets te doen en niet alleen voor mezelf. En gewoon geen onderscheid maken tussen niks of niemand. Welke kleur, welk geloof, welke ras. Maar... Kermis.